Oké, snap ik. Telefoon gaat, maar Tom wil niet van zijn knop afwijken. Dus die kijkt naar mij en die zegt... Allee, zal ik me gaan oppakken, zeker? Ja. Koen, Ja. deze boodschap is alleen voor jou. Ja. Zodra Tom een hap neemt van zijn croissant, zal de lamp gaan branden. Dag. Hé, Volgens mij komt er een ontbijt of zo. maar wat zei je? Dat er een croissant komt. Maar wie was dat? Dat weet ik niet. Maar wat zei je? Ik ben de boodschapper. Ja. Koen? Ik zeg ja. En dan heb ik het niet allemaal verstaan. Volgens mij krijgen we croissants. Waarom steken ze die gewoon naar luik? Tom heeft iets door. Hè? Ja, hij is er niet gerust in. Ik snap er niks van.